Een paar mannen wordt ontdutsen dat er asbest onder het vlies zit. Later komt er ook nog eens het faillissement van bouwbedrijf Bleker uit hinnen. Doordat het werk oernomen is door een oorbouwbedrijf, liek je de meeste problemen oplost. Op blauwe er zwargen. Wij moeten van die asbest maar wij nog gedeeltelijk een oplossing zoeken. Dus we hopen wat extra geld te krijgen hier en daar. En we zullen wat in het ontwerp bezuinigen. En zo zullen we proberen de begroting weer rond te breiden. Dit werk had op dit moment te krijgen met een financieel gat van ongeveer €50.000. Onder andere het verhegen en drijbermijntje van het koorhek kan onmogelijk net in. Een lichtpuntje is wel dat de werknemers van Bleker het project nou bij het nieuwe bouwbedrijf aanmeidje kennen. Indeels is wat sneu dat je al het baas kwijt bent. Het is mooi dat we hier op deze manier dit werk aanmeidje kennen. Heb je er niet zitten? Nou, het spelletje wel te rollen. Jorden heeft heel zutterig in de bouw. En ja, kom er dan maar eens weer tussen. Dat is een hele toer. En op zo'n manier misschien kun je wat terugschakelen. De tjerke moest in december volslijn kleer wezen. Dat werd toch alle problemen een aantal maanden later. Het is misschien wel zo dat Roen na hier dat we weer in het tjerken kennen. Dan is de restauratie net klaar, maar het is dan misschien wel mogelijk om hier een activiteit te organiseren. En wanneer moet de kerk uiteindelijk weer helemaal in gebroek wezen? 1 maart is de planning dat de tjerken helemaal klaar is.